Het loopt als een tierenlier en heeft veel verschillende keukens. Heerlijk, het is Surinaams eten. De foodhall in Arnhem trekt veel mensen om meerdere redenen. De variëteit en van het eten, maar ook van de mensen. Alles is er en dat maakt het juist zo bijzonder. Ik heb in de loop der jaren echt een verschuiving gezien van de traditionele restaurantbeleving naar dit soort dingen. Het is echt een food, maar ongedwongen makkelijk. Je kunt hier met je laptopje zitten, je hoeft niet te eten. Je kunt alleen voor een wijntje, alleen een kopje koffie met taart. Alles kan, niks hoeft. In de Randstad vragen de foodmarkten zulke hoge huurprijzen dat het voor de foodstandhouders niet meer te betalen is. Hier in Arnhem doen ze dat anders. Daar hebben wij heel bewust voor gekozen de huren heel betaalbaar te houden. Wij als ondernemers, dat doen we dus met z'n drieën, hebben belang bij goede foodstandhouders. Dat je goed eet en dat iedereen gewoon een hele goede boterham kan verdienen hier. Inmiddels ligt de concurrentie op de loer, want later dit jaar komt er een tweede foodmarkt in Arnhem.